Hallo beste kijkers, ook deze keer hebben wij weer een nieuw maandgerecht bij Asteria. Bij deze is dat de hertenbiefstukjes met paddenstoelen. Daar serveren wij een calvados jus bij met verse spruiten. En dan gaan we de jus maken. Brengen we op smaak met peper en zout. En laten we heel even inkoken. Hebben we volgens mij wel. En ook dit gerecht is weer de hele maand te verkrijgen bij Asteria. Eet smakelijk!